we zijn weer voor de volgende volleybaan-pitch aanwezig op de markt in Geleen met Roel Geurts. Ik ben verkiesbaar voor SPA, Samen Politiek Actief, op nummertje 8. Roel. 30 seconden op een rollenbaan. Nog nooit gedaan? Nog nooit gedaan, maar het gaat helemaal goed komen. Oké, gaan we? Ja. Ja, ik ben Roel Geurts. Ik zet me in voor de jeugd ook. De jeugd heeft de toekomst, maar ook de ouderen mogen we daarin niet vergeten. Zij verdienen respect, goede zorg en een waardig leven. Ik zet me ook in voor leefbaarheid in de wijken en wil me sterk verzetten tegen armoede. Ik ben kritisch op het jeugdzorgbeleid, want als wij vroegtijdig beginnen met de gezinshulp kunnen wij heel veel voorkomen. En samen maken wij een sterk en krachtig Sittard Geleen. Dus wil je een goede verandering? Stem 18 maart. Partij 7, nummer 8.